ZVL. Omroep ZVL. Voor Stelling ZVL zijn wij deze week op het Stadhuisplein in Terneuzen om te vragen of de mensen hier vinden dat de Passion een meerwaarde is voor Zeeuws-Vlaanderen. Wij gaan dus op onderzoek uit. Ja, kijk, het kan overal zijn, maar nou is het toevallig in Terneuzen, laat ik het zo zeggen. Ja, maar het is toch lekker dat ze in ieder geval weer een beetje weten waar Terneuzen ligt. Ja, dat weer wel. Ja, het zet wel eventjes weer wat, wat actie hier natuurlijk. Hè. Ja. Heeft het een meerwaarde voor Ik Zeeuws-Vlaanderen? denk het wel. Ja? Want ja, dit is een beetje een achtergebleven gebied. Ja. Ik woon in Terneuzen. Terneuzen? Waar ligt dat dan? Ja. Volgens de mensen ligt dat in België. Ja, nu staat het weer eventjes op de kaart. Ja, daar zijn we ook wel heel blij mee. Denk ik wel. Nou, dan is er eens wat te doen, denk ik. Deze mening werd erg breed gedeeld door de aanwezigen op het Stadhuisplein. En ik het al maar leuk om dit allemaal te zien hier. Ja, dus dan gebeurt er weer eens wat. Ja, Ja, dan ben je weer blij dat je in Terneuzen woont. ja. Nou, omdat er nogal zo weinig gebeurt in deze regio. Dus het is wel voor de stad hartstikke mooi. Ja. Ja, dat is mooi. Terneuzen moet echt weer eens een keer een beetje een opkikker hebben. En misschien dat helpt. Ik woon hier nou 30 jaar, 50 jaar zo. En ja, Terneuzen heb ik zien veranderen. Toen wij hier aankwamen, ik kom zelf uit Gelderland. Was het zo'n heel gezellig stadje. En nu is het gewoon een spookstadje aan het worden. Toch lijkt niet iedereen precies te weten wat er donderdag allemaal gaat gebeuren. De koning gaat op de televisie daar staan. Oh, de koning? Ja. Oh, en wat gaat er dan gebeuren? Dat hij gaat praten en zeggen wat gaat hier gebeuren. Oh, die gaat eventjes bepalen wat we gaan doen. Ja. Oh, en wat vind jij daarvan? Goed. ZVL. Omroep ZVL.